Zeeuws basisonderwijs klaar voor herstart. Het is vrijdag 8 mei. Dit is Zeeland Nu. Klein percentage Zeeuwse leraren blijft thuis. Maatregelen zouden wel wat sneller versoepeld mogen worden. En ook Schouwen-Duiveland nu 75 jaar bevrijd. Goedenavond. Na 2 maanden thuisonderwijs gaan basisscholen maandag weer open. Dus de afgelopen 2 weken is hard gewerkt om de RIVM-maatregelen toe te passen in de praktijk. Maar hoe gaat dat nieuwe lesgeven er eigenlijk uitzien? Dit is het lokaal van groep 8 van meester Kevin. In de klas is er nu meer ruimte voor de docent en wordt er veel aandacht besteed aan hygiëne. De groep is in 2 gesplitst, in een A- en een B-groep. Elke dag komt de helft van de klas naar school voor een hele lesdag. Alleen ja, het zijn dubbele lessen en ik ga ook alle lessen 2 keer geven. Een keer op de maandag en een keer op de dinsdag. Ook de school binnenkomen wordt anders, want ouders mogen niet het schoolplein op en iedere klas heeft nu zijn eigen ingang. Zelfs nooduitgangen worden bij het mozaïek gebruikt. Het zijn allemaal aanpassingen om groepen maar zoveel mogelijk te scheiden. En zo zijn er nog tientallen nieuwe regeltjes om maar voldoende afstand te houden. Ja, dat verlangt veel van de kinderen, maar ook van de leerkrachten. Zeker in een groep 1-2 is dat best wel een lastig iets, want een kind wat valt wil getroost worden. En dat heb je zelf als leerkracht ook. Ja, weet je, je laat een kind niet daar zitten en huilen en laat maar, want ik mag er niet aankomen. De eerste dagen zullen dan ook vooral in het teken staan van gewenning. Want wat de regeltjes in de praktijk allemaal betekenen is pas vanaf maandag te zien. Na 7 weken thuisles staan in ieder geval veel leerlingen weer te springen om naar school te gaan. Ja, ze zijn blij dat ze kunnen, dat ze weer mogen, dat ze elkaar weer gaan zien. Maar het is ook spannend. CPOZ, de Coöperatie voor het Zeeuwse Primair Onderwijs, verwacht dat maandag ongeveer 7% van de leraren niet naar school komt, omdat de leraren in een risicogroep vallen. Ook is er een tiental leraren bang om weer aan het werk te gaan. Met die leraren gaan de scholen een gesprek aan, maar ze worden niet gedwongen om alsnog naar school te komen. En de landelijke versoepeling van alle coronamaatregelen is over het algemeen positief ontvangen in Zeeland. Maar uit een enquête van ons, ingevuld door 3500 mensen, blijkt dat de maatregelen wel wat sneller versoepeld mogen worden. Volgens de officiële cijfers zijn er in Zeeland veel minder coronabesmettingen dan in de rest van het land. En de meerderheid, zo'n 60% van de mensen die onze enquête heeft ingevuld, vindt dan ook dat we hier in Zeeland meer vrijheid moeten krijgen. Gevoelsmatig zeg ik prima, maar verstandelijk zou ik zeggen, doe het nog niet. Wacht even af en hou gewoon landelijk beleid. Ik snap dat mensen dat denken. En ik denk zeker als je niet midden in de coronatoestanden zit, zoals we hier in Zeeland minder mee te maken hebben. Maar ja, toch vind ik dat mensen zich wel aan de maatregelen moeten houden. De meerderheid vindt ook dat de coronamaatregelen ten aanzien van de recreatiesector versoepeld moeten worden. En het gaat hierbij dan vooral om de parken en de campings, mits alleen geopend voor Nederlandse toeristen. Normaal is in Zeeland zo'n beetje de helft komt uit het buitenland, dus we hebben dat absoluut wel nodig. Ja, als die buitenlandse toeristen niet komen, maar er komen iets meer Nederlanders, omdat die hun buitenlandse vakantie moeten afzeggen, ja, dan zijn we daar ook weer happy mee natuurlijk. Wij vroegen mensen waar ze zich nu het meest aan ergeren tijdens deze crisis. Een kleine meerderheid geeft aan zelf heel voorzichtig te zijn op straat, maar zich ergeren aan mensen die dat niet doen. Bijvoorbeeld doordat ze te weinig afstand houden. En datzelfde probleem levert ook ergernis op tijdens een boodschappen doen in de supermarkt. Probeer toch even te stoppen en dan laat je iemand voorgaan, maar niet iedereen doet dat hoor. Ik zie het zelf ook. Ik moet echt opletten. Ik denk, 1,5 meter. En dan iedere keer weer vragen, ja, hoeveel is 1,5 meter nou ook alweer precies? Ik kom mensen tegen die denken nog even snel ervoor. Denk ik, neem gewoon even je tijd. We moeten er allemaal rekening mee houden. Dus dat vind ik wel storend, ja. En aangeschoven is Floris-Jan. Floris-Jan, je hebt een update van de laatste coronacijfers. Ja, er zijn weer 3 Zeeuwse overlijdens bijgekomen. Overigens niet in de afgelopen 24 uur. Het gaat om iemand uit Schouwen-Duiveland en uit de gemeente Middelburg. Ze zijn eerder deze week of vorige week al hebben ze plaatsgevonden. Nu pas bij het RIVM doorgekomen in de cijfers. Totaal aantal doden door corona in Zeeland is opgelopen tot 58 nu in totaal.
Ja, is er ook nog een beetje hoopgevend nieuws? Zeker. Ziekenhuis Zorgzaam heeft vandaag de laatste coronapatiënt uit kunnen zwaaien. En er ligt daar bij heel Zorgzaam in alle 3 de vestigingen dus niemand meer met corona. En ze hebben nu ook de speciale corona-afdeling die er in Oostburg was, hebben ze nu op kunnen doeken. Het was een afdeling voor mensen die niet meer echt in het ziekenhuis hoefden te zijn, maar ook nog niet naar huis konden. Ze waren nog net iets te zwaar ziek. Die hele afdeling is nu dus weg. Betekent natuurlijk niet dat daarmee nu meteen de hele crisis voorbij is. Want er zullen nog steeds mensen besmet worden. En ja, dan kan het ook zomaar weer dat er toch weer mensen ook bij Zorgzaam moeten worden opgenomen. Ja, nu is die druk op dat Zeeuwse zorgsysteem was de reden om het toerisme aan banden te leggen. Ik kan me zo voorstellen met deze cijfers in het achterhoofd dat de veiligheidsregio denkt aan een verdere versoepeling. Nou ja, dit is natuurlijk altijd goed nieuws, dus dan wordt er natuurlijk altijd naar gekeken. De veiligheidsregio is op dit moment bij elkaar om daarover te overleggen. We weten in ieder geval dat ze het gaan hebben over de strandhokjes. Niet die huisjes om in te slapen, maar waar je zo even wat spullen in kwijt kan op het strand. Want die staan er nu al wel, maar mogen nog niet gebruikt worden. Nou, er wordt nu over gesproken, ja, of dat dan misschien weer wel kan of niet kan. Wat er wordt besloten, dat weten we vanavond. Maar ze hebben het er in ieder geval wel over. Ja, staan er nog meer dingen op de agenda vanavond daar? Ja, het gaat ook bijvoorbeeld over het registratiesysteem. Elke camping-eigenaar of iemand met een vakantiepark die moet nu melden bij de veiligheidsregio hoeveel mensen er op zijn park zitten. Het mag maar 15% maximale bezettingsgraad zijn. Nou, ook daar wordt vanavond over gesproken. Het is nog niet duidelijk of dat dan betekent dat dat misschien verruimd gaat worden, dat er meer mensen mogen komen. Dus daar gaat het in ieder geval wel over hebben. Dus ja, dan hoop je natuurlijk dat daar goed nieuws uit komt. Nou, afwachten dus. Wat er in ieder geval wel weer mag, vanaf aanstaande maandag dan toch, we mogen weer naar het zwembad. Ja, zeker. Buitenzwembaden waren al open, binnenzwembaden mogen dat ook weer vanaf aanstaande maandag. Voorwaarde is wel die er gesteld is dat je je thuis al omkleedt voor je naar het zwembad gaat. Nou, gelukkig hoef je dan niet in je zwemkleding over straat, want je mag er nog wel wat over aantrekken. Maar je mag je ook niet meer omkleden als je klaar bent met zwemmen. Dus je moet wel in je kleddernatte kleren dan weer terug naar huis. Oké, nou, met de flippers op de fiets. Een gezellig. Zoiets. Floris-Jan, dankjewel. Alsjeblieft. Het Rijk komt niet over de brug met geld voor de aanpassing van de op- en afritten op de A58 bij Kruiningen. De provincie wil de op- en afritten daar opnieuw aanleggen en veiliger maken. En had het Rijk om een bijdrage gevraagd. Gedeputeerde Harry van der Maas is zeer teleurgesteld over dat besluit. Hij gaat nu kijken of hij het Rijk niet alsnog zover kan krijgen om mee te betalen. In Zeeland zwemmen de meeste soorten vis van heel Nederland. Dat blijkt uit een 7 jaar lange inventarisatie door vele vrijwilligers. Alle vissen, maar liefst 177 soorten, zijn gebundeld in de visatlas van Zeeland. Dat komt doordat we heel gevarieerd water hebben. We hebben zoutwater, we hebben brakwater, we hebben zoetwater. En we zijn heel erg verbonden met het rivierensysteem. Zowel de Schelde als de Rijn, mondendeels uit in Zeeland. Dus heel veel trekvissen heb je. Je hebt vissen van de zee, van de oceaan, de zwervers. De visatlas staat vol met foto's en feiten van alle vissen die hier rondzwemmen. Ja, dat is voor een hele brede doelgroep. Zowel voor de sportvisser als de duiker, als de ambtenaar die met vis bezig is, als ecologe. Gedeputeerde Anita Pijpeling kreeg een eerste exemplaar van de visatlas overhandigd op een veilige 1,5 meter afstand uiteraard. Voetbalclub Hoek heeft het contract met trainer Lieven Gevaert met een seizoen verlengd. Club en trainer waren het er al langer over eens dat ze met elkaar door wilden, maar nu is dat dus ook formeel geregeld. Met een bijzondere bepaling, omdat niet duidelijk is wanneer het nieuwe voetbalseizoen start, gaat het contract pas 6 weken voor de start van het nieuwe seizoen in. Gevaert werkt sinds augustus bij Hoek. Hij volgde toen Hugo van den Heden op. Hoewel de rest van Zeeland eind 1944 werd bevrijd, werd Schouwen-Duiveland dat pas een half jaar later. Vandaag, 75 jaar geleden om precies te zijn. Toen gaf de laatste Duitse soldaat op Schouwen-Duiveland zich over. En gemeentearchivaris Ineke van den Broek vertelt hoe het eraan toeging tijdens die bevrijdingsdagen. Vanuit dat punt, daar bij Colijnsplaat, kwamen 3 Engelse landingsvaartuigen richting Schouwen-Duiveland om het eiland te bevrijden. Ze kwamen hier ongeveer aan land, trokken over de dijk en liepen over de Boerenweg richting Zierikzee. Voorop liep een commando met een witte vlag, want ze vertrouwden de Duitsers niet. Tijdens de hele actie van de Engelsen werd er geen schot gelost. Maar toch vielen die dag een dodelijk slachtoffer. De Engelsen waren namelijk vlakbij een mijnenveld geland. Ze hadden het gebied wel afgezet met linten. Maar toen de burgerbevolking kwam kijken bij de dijk wat er gaande was, maakte een jonge vrouw net een stap te veel opzij. Zij liep op een mijn en dat heeft ze niet overleefd. Het bericht van de bevrijding van Zierikzee had op 7 mei ook Haamstede bereikt. De mensen waren dol van vreugde, staken hun vlaggen uit en gingen langs de kant van de weg staan om hun bevrijders te verwelkomen. Helaas, op 7 mei kwam niemand. Ondertussen hield in Haamstede Jaan Houtman
alle gebeurtenissen minutieus bij in dit dagboek. Jane Houtman schreef over de nacht van 7 op 8 mei. Vannacht zou men niet gezegd hebben dat het vrede is. Er waren veel zoeklichten te zien richting Sint-Philipsland. En we hoorden telkens schieten. Eindelijk, op 8 mei was ook de bevrijding van Haamstede een feit. Langs deze weg kwamen de commando's het dorp binnengewandeld. En vanuit zijn gemeentehuis kwam de teruggekeerde burgemeester om hem hier op deze hoek te verwelkomen. Op het allerlaatst werd het toch nog spannend in Brouwershaven. De Duitsers daar wilden niet direct hun wapens neerleggen toen de geallieerden kwamen. Uiteindelijk deden ze dat toch. En toen was heel Schouwen-Duiveland weer vrij. Het was vrij zonnig en best wel warm vandaag met zo'n 20 tot 23 graden. Vanmiddag werd het wel wat frisser door een zeewindje. Morgen is het ook nog zonnig en wordt het zelfs iets warmer dan vandaag. Zondag daarentegen doet zijn naam geen eer aan, want het is dan bewolkt met regen en zo'n 17 graden. Zometeen is het weer tijd voor Terugkieken met vandaag een gloednieuwe serie afleveringen. En we beginnen op de Vlissingse boulevard bij het legendarische Hotel Britannia, of wat daar nog van over is. Het is ongelooflijk. Dit is toch niet om aan te zien als je het hebt gewerkt en de vlaggen hingen uit, het terras stond uit, er hing mooie vitrage, gordijnen en nu is het één grote ruïne. Het is werkelijk niet te geloven wat ik hier zie. Dat dus straks, gevolgd nog door het uitgebreide weerbericht. Fijne avond voor nu, een goed weekend en tot morgen.